Ik ben Jans Keimel, voorzitter van zwemvereniging Scheldestroom. En we zitten hier op het strand bij Puur, Nieuwvliet. En we gaan straks de tweede en laatste kwalificatietocht zwemmen voor de grote tocht op 20 juli. De oversteek Vlissingen-Breskens. Die is in 1964 voor het laatst verzwommen. En we hebben eigenlijk in het kader van het 200-jarig bestaan Zeeuws-Vlaanderen gedacht van... Het zou wel leuk zijn als we dat toch nog eens een keer konden doen. Goedendag, ik ben Bart Roelsen van de stichting Zwemmen langs Walcheren. Ik ben daar de voorzitter. En wij houden ons bezig met het organiseren van zeezwemtochten langs de Walcherse kust. Ook zijn wij betrokken bij het organiseren van de tocht van 20 juli 2014. En dat is een samenwerking tussen zwemvereniging Scheldestroom uit Breskens. Dit doen we om het 200 jaar bestaan van Zeeuws-Vlaanderen een beeld te geven van verbinden. Dat kunnen we dus ook samen doen. Vandaar ook de samenwerking tussen twee zwemverenigingen. En dan praat je ook over op die manier van verbinden. We hebben de uitslag en het was een hele stevige wedstrijd. Het was voor ons ook een hele goede generale repetitie. We hebben dingetjes gezien dat we zeiden van nou, dat moet zeker nog verbeterd worden. We hebben ook dingen gezien die zeiden van nou, dat gaat supergoed. En zijn jullie nu nieuwsgierig, hè? Nou, ik heb de eerste die binnenkwam. Dat is de heer Roland Klein-Bulting. Ik wil jullie... De 17 wil ik wel even vragen dat ze naar voren willen komen. Dan de tweede die binnenkwam, dat was Davy Herman. De nummer 3 was Stefan Rover. En op nummer 4 hebben we Thijs Kompiet. Peter Kleijs was de 5e die binnenkwam. Nummer 6 was Rian Verblanken. Nummer 7 Josine van Dorselaar. Nummer 8 Yves de Poorter. Nummer 9 Willem de Vos.
nummer 10, Daphne Wiskerken. Op nummer 11 hebben we Michiel Hameling. Jurjen Pater was nummer 12. Nummer 13, Anna de Wit. Nummer 14, Joanne van Vuren. Nummer 15, Leonie Heijboer. Nummer 16, Juri Groosman. En lesbest, Arjen Boudin, nummer 17.